wil ik de organisatoren van dit toernooi bedanken, de Oranje Vereniging. Jongens, even een applaus voor de Oranje Vereniging. En dan als tweede, en zeker niet als laatste, wil ik de enorme inzet van alle vrijwilligers van de voetbalvereniging Vijfvogels bedanken voor een geweldige bijdrage. Jongens, applaus voor Vijfvogels. Goed zo. En dan de belangrijke mensen, want die bepalen ook een beetje mee. De scheidsrechters van het toernooi. Gejuich voor de scheidsrechters. We gaan beginnen. Pool C. C. Ja, nu wordt het stil, belangrijker. Op de 6e plaats, dat is dus nog geen prijs, de Dorpsbeuk 3. Op de 5e plaats, Bruinhorst 4. Op de 4e plaats, Glashorst 4. En nu komen de prijzen. Op de 3e plaats, Glashorst 5. Ik wil graag de aanvoerder hier hebben. Waar is de aanvoerder van Glashorst 5? Niet aanwezig, blijft de prijs hier staan. Jongens, even bij het hek weg, dan kan de aanvoerder erdoor. Oké, kom maar. Eerste. De 5. Van harte gefeliciteerd, hè? Oké. Op de 2e plaats, Dorpsbeuk 4. Waar is Dorpsbeuk 4? En daar komt hij. De eerste plaats van Pool C. En iedereen die boer roept is dus de verliezer. Maatjes 5. De aanvoerder. Gefeliciteerd. We gaan verder. Er komen nog veel meer prijzen. De Pool B. Pool B. Op de 8e plaats, er hebben 8 poelen meegedaan. Op de 8e plaats Bruinhorst 2. Op de 7e plaats Maatjes 3. Op de 6e plaats Maatjes 2. Op de 5e plaats Glashorst 2. Op de 4e plaats Dorpsbeuk 2. En daar komen de prijzen, hè? Let op. 3e plaats, Glashorst 3. De aanvoerder daar. Waar is Glashorst 3? Ik ben niet blij over, maar je hebt gewonnen. 3e plaats. Op de 2e plaats, Bruinhorst 3. Waar is de Bruinhorst? Ja, zo komt er allemaal op. Maar als ik hem nou even zo maak met jou, dan gaan we eentje van boven. Op de 1e plaats, daar komt hij. Maatjes 4. De maatjes moet nu even stil zijn, maar we gaan verder. Met handbal. Handbal. En iedereen die ik noem, krijgt een prijs uitgereikt. Op de 4e plaats, de
Glashorst. Kom maar hier naartoe. Waar is handbal Glashorst? Op de derde plaats, Maatjes. Op de tweede plaats, de Bruinhorst. Eerste plaats, Dorpsbeuk. Meenemen. Dat is de wisselbeker. En dan word je volgend jaar weer dan krijg je weer, maar je moet hem nog een keer inleveren. Ja? De wisselbeker, wat is dat? En dan bij de handbal. De meest sportieve ploeg. De Fair Play Cup handbal. De Maatjes met 25 punten. Prijsuitreikingen. Voetbal. Vierde plaats. Dorpsbeuk. Dorpsbeuk. Nee, blijf staan. Want, jongens en meisjes, de Dorpsbeuk heeft niet alleen de vierde plaats, maar ook de Fair Play Cup gewonnen. 49 punten. Op de derde plaats, de Glashorst. Op de tweede plaats, de Bruinhorst. Ja, dames en heren, je zag ons even discussiëren, maar dit is een heel bijzonder moment. Ik ga het maar één keer achter elkaar zeggen. De winnaar van het voetbal is ook de winnaar van de Fair Play Cup. En is ook winnaar van de AD Osnabrugge bokaal. Omdat ze gewoon alles gewonnen hebben wat ze konden winnen hier. De Maatjesschool.